Dat is 80 kilometer in een mensenleven. Ja, ik loop zo'n 3.500 kilometer per jaar. Dan is 80 kilometer niet zoveel. Dus, maar ik wil verder. De Kennedy-mars in en om Waterswaard is waarom. De tocht koer de oude jaren net trok in, vooral door het werk aan de centrale as. De mars is neemt naar president John F. Kennedy. Begin 1963 daagde hij Amerikaanse soldaten uit om 50 mijl te rennen binnen 20 uren. Intussen wordt de kuiertocht van 80 kilometer op een soort plakken organiseren. En dat levert zo nou en dan aardige contacten op. Ik zag haar vanmorgen al hier op de startlocatie. En ik had haar al een keer zien lopen in Zwolle. Dus ik dacht, het is een leuke dame, die heeft een leuke wandeltempo. En daar kan ik mooi samen mee lopen. De dogge joert meer dan 200 mensen mee en die rennen maar waar en waar. De organisatie houdt er goed rekken mee. We hebben om de 10 kilometer hebben een fouragepost. En we hebben extra waterpunten toegevoegd, zodat mensen hun flesjes kunnen vullen. En ook op elke 10 kilometer kunnen ze een hapje en een drankje krijgen. Dus dat moet goed komen. Jonken de volslijnen 80 kilometer kinder ik afstand van 40, 20 en 10 roem worden. Voor Andries Ensing van ORG Smellingelaan is het een bijzondere editie. Hoe gaat het? Prima, ja. Maar net paaien. 40 kilometer in goed 6 uren, dus wat wil je nog meer? Hoe lang doe je de U-tour? Nou, ik hoop 12 of 13 uur ongeveer, dat moet het waan wezen, dacht ik. Tenminste, dat het in hetzelfde tempo er ook in kent, zoals het nou gaat. Hè? En het is jouw 40ste, hè? Het is mijn 40ste keer, ja. Een mijlpaal, hè? Ja.